Sint Maarten heeft heel veel aan te bieden. Zoals Lydia zei, it's a piece of cake. Wij zeggen altijd op Sint Maarten dat het Koninkrijk, de Nederlanden, dat houdt niet op bij de Noordzee. En het houdt ook niet op bij Curaçao, Aruba en Bonaire, die veel meer bekender is dan Sint Maarten. Wat is het doel van Sint Maarten op vakantiebeurs? Het doel van Sint Maarten hier is om de bekendheid te vergroten. Wij zijn het eiland heeft hier al vaker gestaan, maar als toeristenbureau is het de eerste keer. We zijn vorig jaar september begonnen met het toeristenbureau in Nederland. En hebben nu echt wat uitgepakt met een hele mooie stand die lekker centraal ligt in de Caribbean Village. Waar toch al mensen naartoe komen omdat ze naar de Caribbean willen of interesse in hebben. En daar hebben wij nou toch wel erg een prominente rol vervuld. En we zijn erg blij dat we hier nu zijn, omdat je toch nu concreter ook met de consumenten kunt praten. Wat zoeken ze en waar kunnen wij als eiland aan voldoen? Hè? Wat hebt u gemerkt aan de klanten of bezoekers die bij uw stand zijn geweest? Zijn er dingen die ze tegenhouden voor de vakantie of merkt u daar heel weinig van? Tot nu toe hebben wij daar weinig van gemerkt. Ik vind juist omdat we hier zo goed aanwezig zijn, dat we de mensen aan de balie krijgen die echt interesse hebben in Sint Maarten. Die willen kijken, hé, dat is eigenlijk iets waar ik nog niet eerder van gehoord heb. En wat heeft het eiland mij te bieden? En dan heb je toch wel heel erg de tijd met ze. Dat je kan uitleggen waarom Sint Maarten en niet een ander eiland of een hele andere regio. Hè? Wat is de eerste indruk dat u zelf hebt kunnen maken van de beurs tot nu toe? We waren kritisch over de beurs. De eerste dag was een vakdag en we hadden de indruk dat er iets minder mensen waren, maar dat blijkt niet het geval te zijn. De consumentendagen lopen tot nu toe erg goed, maar ik hoef niet duizenden mensen aan mijn balie te hebben. Ik hoef alleen maar een paar mensen hebben als je ze echt de tijd kan hebben om ze te overtuigen en ze richting Sint Maarten kan praten, dan ben ik al tevreden. Als u mij zou willen overtuigen om naar Sint Maarten te komen, waarom zou ik naar Sint Maarten moeten komen? Wat heeft Sint Maarten mij te bieden? Sint Maarten is een heel leuk eiland dat nog in het Koninkrijk van Nederland ligt. Dat is heel bijzonder. Waarom is het zo bijzonder is met name ook de locatie. Het is een eiland dat omringd is door meerdere eilanden, dus het island hopping is zo makkelijk. Je zet je koffer in een hotel op Sint Maarten en je neemt een ferry naar Saba of naar Anguilla, Sint Barts, Sint Eustatius, ook een heel leuk eiland. En dat zijn niet veel eilanden waar dat zo gemakkelijk kan. Het is ook heel leuk, dat weten heel veel mensen nog niet, dat het een eiland is dat is verdeeld in twee landen. Je hebt een stukje Nederlandse Antillen en je hebt het Franse deel Saint-Martin. En die combinatie is gewoon reuze leuk. En vooral omdat een Nederlander toch heel graag naar Frankrijk op vakantie gaan. De meeste Nederlanders gaan naar Frankrijk. Dus als ze op Sint Maarten komen en dan het Nederlandse deel lekker in het hotel zitten, zijn ze in een paar minuten in het stukje Zuid-Frankrijk. En die combinatie is zo uniek. Er zijn maar heel weinig plekken die dat te bieden hebben. Daarnaast is het heel goed toeven als puur vakantieoord. Er is 1 strand per vierkante mijl op het hele eiland. En er zijn maar liefst 350 restaurants. Dus ook voor culinaire liefhebbers is het een geweldig leuk eiland. En daarnaast onderscheidt het zich ook nog door de leuke zeil- en jachtmogelijkheden. Ook weer vanwege die locatie. Hè? Dat het is net zo makkelijk met ferry naar Sint Eustatius te gaan, Saba. Maar het is ook heel erg leuk om met je zeilboot of met je jacht daarheen te gaan. Hè? Dus het heeft zoveel aspecten en bovendien is het ook wat groener. Het eiland, het is heuvelachtiger. Dus er is ook heel veel natuur. Dus eigenlijk een beetje van alles wat. En het is ook nog niet zo bekend en dat vind ik ook wel leuk. Dat als je er geweest bent, is niet de hele wereld er geweest. Hè? Ja.